video's gemaakt. En dat was omdat ik volop aan het verhuizen was. Dus ja, ik heb me daar op gefocust eind vorig jaar. Dus ja, daarom een tijdje geen ASMR-video's meer gemaakt. Maar voilà, ik ben terug. Hoi hoi. En ja, gelukkig nieuwjaar trouwens, want we zijn nu al ja, bijna eind januari nu. Dus het nieuwe jaar is al eventjes begonnen. En ja, de verhuis is goed verlopen. En ja, ik woon hier nu al ongeveer een maand. Ja, zoiets. En ja, het is allemaal goed verlopen. Het zijn geen rare dingen gebeurd of zo. En ja, ik ben hier echt heel graag. En ik voel me hier goed op mijn gemak. Het is ja, een heel mooi, gezellig huisje waarin ik woon. En ik ga een aantal fotootjes tonen van de inrichting. En ik heb ook een aantal triggers mee die ik ook zal gebruiken tussenin. Alright. Dus we zien beginnen met de fotootjes. Goed. Oké, dus de eerste foto is van de... Ik zal misschien een klein beetje de microfoon draaien, zodat het hopelijk het geluid goed opneemt. Oké, dus de eerste foto is een foto van de living. Ik heb de zetel die je ziet, is een nieuwe zetel. Ik heb die zetel online gekocht en eigenlijk heb ik ja, bijna alles van de spulletjes die ik nodig had online gekocht. Omdat het gewoon ja, heel gemakkelijk is of zo. Maar dus die zetel ook. En ik heb ja, die zetel niet uitgetest. Ik heb er nooit in gezeten. Dus ik heb hem gewoon op basis van wat dat ik had gezien online gekocht. En nu denk je waarschijnlijk, maar waarom zou iemand zoiets doen? Dat is toch totaal niet logisch. I know, maar ja, ik vond zo precies mijn hoesting niet of zo. Bij de winkels in mijn buurt of zo. En ja, misschien ook gewoon al kieskeuren of zo. I don't know, ik weet het niet, maar ja, ik vond zo gewoon niet echt mijn ding in de winkels en bij ons in de buurt. Ja, zijn er ook niet echt zo van die meubelzaken of zo. En, of toch ja, niet zoveel keuze. En ja, ik vond het dan makkelijker of zo om online iets te zoeken. Maar ik heb wel gezocht naar ja, winkels. Is het nu een online winkel of gewoon dat je het online kan kopen, maar dat je het gratis kan retourneren? Want moest die zetel er niet oké geweest zijn, dan ja, denk het wel niet zo leuk geweest zijn om het terug te sturen. Maar ja, dus ik heb die zetel gekocht op basis van wat ik had gezien op de website. Er was zo een filmpje van een vrouw die zo aan het babbelen was over ja, wat zijn de voordelen van als je zo een zetel zou hebben, zo bla bla, je zo verkoopjespraat. Maar het was wel goed dat dat filmpje daarbij was, omdat ze dan ja, in de zetel zat en dan had ik al een goed beeld van dat het een harde zetel ging zijn. En ja, ik wou ook geen zetel waarin je erin ploft, om het zo te zeggen. Dus ik had op zich wel al zo een
of zo. En super blij dat ik die had gevonden. En ja, het kleur op het scherm is altijd anders dan het kleur dat je ziet in het echt. Dus daar was ik wel zo'n beetje van, zal het mooi zijn? Maar ja, dus ik ben er echt super blij mee. En ja, dus voilà, ik ben veel te veel aan het babbelen over de zetel. Sorry, maar oké. Dus dat is de woonkamer. En ik heb zo die dingetjes die je ziet aan de muur zijn macramé hangertjes. Ik weet niet of dat je dat kent. Maar dat is echt, ik vind dat super mooi. Ik had dat gezien op Etsy. En van waar ik het had gekocht, die Etsy shop, waren er echt superveel verschillende macramé werkjes. En ja, ik vond dat wel nog leuk om aan de muur te hangen. Ja, ik heb nog een aantal andere dingetjes ook gekocht van op Etsy voor gewoon een beetje de kamer in te kleden. En iets dat ik straks ook zal tonen, een trigger en een paar triggers. En je ziet ook een aantal plantjes. Voor degenen die al een aantal van mijn video's hebben gezien, die gaan waarschijnlijk wel gemerkt hebben dat ik graag plantjes zie. Ik heb wat nieuwe plantjes gekocht. En ik heb er ondertussen al heel veel. Ik heb geschrokken van hoeveel plantjes ik heb in totaal. Echt superveel. Maar ik vind plantjes gewoon super leuk. Zo het groen, je wordt daar gewoon blij van of zo. En wat de plantjes betreft zal ik het misschien beter eens erover hebben in een andere video, want anders wordt de video heel lang, denk ik. Oké, wat is living? Met, je ziet het hier niet echt, maar de lamp, die staat echt super scheef. I don't know waarom. Maar op de foto is het wel nog oké of zo, maar hij staat echt heel scheef vanuit een bepaalde hoek. Maar oké, bij deze, nu weet je dat ik een scheve vloerlamp heb. Dat is belangrijk dat je dat weet. Oké, de kussentjes die je ziet, eentje daarvan in het wit met een print van een kraanvogel is iets dat ik ook heb gekocht van op Etsy. Ik heb er 2 gekocht, 2 verschillende prints en ik zal de andere eens tonen. Alright. Een trigger. Dus de print ziet er zo uit. Voilà, zo. Ik hoop dat je het goed kan zien. Het zijn 2 kraanvogels met daarachter zo, een beetje plantjes in het groen en in het rood ook. Ik hoop dat ik het goed
het niet te hoog of te laag is, want ik heb er geen idee van. Maar ik hoop dat het mooi in beeld komt. Dus voilà. Langs beide kanten hetzelfde print. Dus ja, heel blij mee. Ik vind het een mooie print. Oké, next. Volgende foto. Eens kijken. Dit is een klein bureautje. Ik was zo op zoek naar een bureautje voor een nat hoekje en ik had deze gevonden. Je had er twee. Eentje in het wit en in het hout. En ik dacht dat de witte versie wel nog mooi ging zijn. Omdat het eigenlijk alle muren zijn in het wit geschilderd. Het is een klein bureautje met een open lade zoals je ziet. En ja, een plantje, nog een plantje die je ziet. Een deel van de plantencollectie. Alright, dus next. Een kast van in de living, ook in de woonkamer. Je ziet het wel niet zo goed waarschijnlijk, maar het is zo een van de twee deurtjes. Is zo, ja, is anders. Ja, ik ben het weer goed aan het uitleggen, maar ik vind het leuk dat zo een van de twee deurtjes anders is. En het is zo, ja, half een beetje open. En het is een mega zware kast, maar echt crazy. En dat was eigenlijk een van de eerste dingetjes die ik in elkaar had gestoken. En ik had mijn vader gevraagd om me te helpen, want die kast is echt gigantisch zwaar. Dus ze maakt van een soort bepaald hout. Maar ik ben blij dat hij hier staat en ik dacht dat een zwarte kast wel mooi ging passen in die ruimte. Ja, ik dacht dat het wel een leuke combinatie ging zijn, het zwart en het wit. Je ziet er zo van die beetje kerstversiering. Er is zo een grote houten balk in de woonkamer. En er zijn er zo van die grote poten die erin zitten. En ik dacht om daar zo die kerstverlichting aan te hangen. En ook hangende plantjes. Dus het ziet er zo uit. Er zijn zo van die grote poten. Ja, je kan daar eigenlijk iets aan hangen. En ik dacht dat het wel nog leuk ging zijn om daar gewoon iets mee te doen of zo. Ja, een aantal plantjes ook weer, of course. En die witte plantenhangers zijn ook van die macramé hangertjes. En die heb ik ook gekocht van een Etsy shop. En ik zal het ook eens tonen. Kijk, dit zijn twee macramé plantenhangertjes. En ze zaten in dit zakje. Ik vond het heel leuk verpakt.
zat ook een heel leuk kaartje bij. Oké, het ziet er zo uit. Deze heeft kralen. Ik heb er 5 gekocht. Ik kon zo echt kiezen uit zo mega veel verschillende kleurtjes. En dit zat erbij. Cutie in het groen. Klein hangertje. Oké, wat is er nog van fotootjes? Ik heb een aantal dingetjes gekocht van de IKEA. En dit is zo, misschien, ja, herken je de kast? Dat is zo blijkbaar een kast die heel veel mensen hebben in huis. En ja, ze hebben hem in, ja, heel veel verschillende kleuren en zo. En ja, ik heb gewoon wit gekozen. Het kastje staat zo tegenover waar dat badkamer is. Dus ook bij de living, op het niveau van de living. Oké, en daarachter ja ook een plantje. Ja, die kan je misschien, moet je al een aantal video's zien hebben. Ja, die is mijn compagnon. Mijn groene vriend. En ja, daar kan ik niet echt veel nog over zeggen, zeker. Ja, jawel, jawel. Ik had, het was eigenlijk de bedoeling dat ik een aantal dingetjes ging kopen van de IKEA, maar niet zoveel zo. Ja, ik had eigenlijk eerst zo een 5-tal dingetjes, denk ik. Waaronder het kastje hier. En ik dacht zo van, ja, is het wel een goed idee om die dingetjes van de IKEA hier te laten leveren? Want ja, uiteindelijk het was eerst niet zoveel dat ik had. En ja, ik weet niet of je zelf al een keer iets hebt laten leveren. De leveringskosten zijn, ik denk dat het laagste is 99 euro. Het is best wel veel, maar het is natuurlijk wel als je ja, heel veel dingetjes koopt, dan is het wel heel makkelijk dat ze alles bij jou laten leveren, maar ik had dus niet zoveel. En ik dacht, ja, ik ga eens kijken wat ze allemaal hebben. En toen kwam ik ja, iets, bepaalde dingetjes tegen waarvan ik dacht van, ah ja, dat is wel nog handig. Ah, dat is praktisch. Ah, zoiets heb ik ook wel nog nodig. Dus ja, mijn lijstje
video's die wat groter waren. En toen dacht ik van oké, dan is het wel goed dat ze het hier laten leveren. Omdat ik dan toch wel veel had of zo. Maar ja, als je denkt 60 dingetjes, dat is wel heel veel. Maar ja, de meeste dingen waren echt zo dingetjes voor in de keuken en decoratie. Dus geen zo'n grote dingen. Maar dus ja, voilà. En het was ook wel nog grappig. Op het moment van de levering, het waren zo 2 jonge gastjes of zo. En ze spraken Frans. En ik kan echt, ja, zo echt basis Frans. En ik verstond hen gewoon niet. En zij spraken geen Nederlands. En ik wou eigenlijk gewoon helpen met uitladen. Omdat ik dacht van ja, ik sta er anders toch gewoon te staan. En een van die 2 was mij zo gewoon, ja, niet aan het uitlachen of zo, maar ik dacht waarschijnlijk, wauw, wat is die hier aan het doen of zo. Die was de hele tijd aan het lachen. En ik dacht van, oh my god, dit is zo awkward. Een van die 2 bleef Frans spreken. En hij zei zoiets van, maar allee, kun jij nu in Frans? En ik dacht van ja, maar allee, kun jij nu in Nederlands, dacht ik in mezelf. Maar hij zei dus dingen in het Frans en ik, ja, je ne comprends pas. Ja, en dat was wel even gênant, maar oké. Het heeft niet lang geduurd en dan was dat gepasseerd. En ja, alles was geleverd, dus super blij, want ik had wel zo'n beetje schrik van ja, dat er iets misschien, ja, beschadiging of zo, maar alles was dik in orde, dus super blij. Dus voilà, bij deze het IKEA-verhaal. Niet zo bijzonder, maar oké, dat was het. Next is de trap naar boven. Het is zo'n een trap in het hout en ik vind het heel leuk dat het zo, dat er stukken zijn in het huisje die zo open zijn, waaronder de trap. En beneden ook is het zo een beetje half open, de trap, om naar boven te gaan. Ja, boven zijn er 2 kamers, waaronder 1 slaapkamer en de andere kamer is deze hier. Dus ja, hier ga ik de ASMR filmpjes maken. En dan is dit nog een rekje van de IKEA. Met ja, ook een plantje, een raslelietje die hier ook staat, maar die je waarschijnlijk niet ziet. Hier zo zie je een heel klein beetje van de raslelie. En het is eigenlijk een rekje bedoeld om buiten te zetten, maar daar ga ik nog eventjes mee wachten, zien dat het ja, een beetje warmer is. Dus ja, voilà, dat waren de foto's die ik wou tonen. En een aantal triggers die ik niet zoveel heb gebruikt. Sorry daarvoor. Dus super, dankjewel om te kijken. En misschien zie ik je, hoe zeg ik dat nu normaal, volgende week, volgende keer. En misschien zie ik je volgende keer terug bij een nieuwe ASMR-video. Ik denk dat het zoiets is. Maar ja, het is al eentjes geleden. Ik zal het weer een beetje moeten erin komen. Dus super, dankjewel om te kijken. Ik ga wel ietsje minder video's maken dan vroeger. Vroeger was het 1 video per week. En ik denk dat het er nu waarschijnlijk 2 zullen zijn per maand. Omdat ik mij ook een beetje ga focussen op andere dingetjes. Dus het zullen
beetje minder video's zijn. Dus het zal een beetje minder regelmatig zijn. Maar ik ga wel altijd posten op de zondag, zoals nu. Hetzelfde zoals vroeger. Dus voilà. Super, dankjewel om te kijken. En